De Limburgse design- en interieurwereld verzamelt deze week in Kortrijk. Daar wordt de tweejaarlijkse Design Biennale gehouden. Na Milaan de allerbelangrijkste beurs rond interieur in Europa. En daar mag niemand ontbreken. Thomas van den Rijt trok naar Kortrijk en ging op zoek naar echt Limburgs design. Van de allernieuwste zetels uit Italië tot het typische strakke design van Scandinavië. In de expohal van Kortrijk is de hele designwereld aanwezig. Hier moet je gewoon zijn als ontwerper. En dat hebben ook de Limburgse designers begrepen. Zoals Alkenaar Frederik Delbart. Hij geeft de lamp een nieuwe toekomst. Het is eigenlijk het idee van een dubbelwandige lamp. En het idee is dat je eigenlijk het direct licht is zo helder mogelijk, maar het licht dat omgevingslicht geeft wel een kleur. Dus het is ideaal voor bars en hotels. Even verderop staan de ontwerpen van Bram Bo. De designer uit Sint-Truiden werd in 2010 nog ontwerper van het jaar. In Kortrijk toont hij zijn idee van bureaus op het werk. Een bureel bestaat eigenlijk uit een scherm om iets wat privacy te geven en een tafel. En daar heb ik één stuk van gemaakt. En dat maakt bijna dat het eigenlijk een oerobject wordt. Als je het ziet, ja, dan gaat het bijna ook nooit vergeten. En dit is hoe een woonkamer er kan uitzien volgens Moom. Het gloednieuwe label is een dochteronderneming van luxe zetelfabrikant Indera uit Deelse Stokkem. Met Moom richten ze zich nu op de jonge dertigers. Wat heel typisch is aan deze ontwerpen is dat je what you see is what you get. Dus heel simpele vormen, simpele materialen, waardoor we ook eigenlijk mooie vormen krijgen, mooie afgeleide vormen met betaalbare prijzen. Maar design is niet alleen interieur, ook de tuin mag gezien worden. Het Mazeikse Studio Segers bouwde deze moderne en milieubewuste kippenren. En zonhovenaar Jan Kuppers ontwierp een elegante houtschuur. Wat heel typisch is in Vlaamse woningen, is dat al het hout weggemoffeld wordt achter hoek en kant, achter tuinhuizen, achter koterijen. En we wilden de stapeling van het hout, de esthetiek die daarachter was, een mooie plaats geven. En dat konden we doen door een mooi hok te ontwerpen, maar ook de aandacht mag trekken in de tuin. Het is duidelijk wat Limburgs design echt typeert. Mooi, praktisch, maar vooral niet te opvallend. Zoals het werk van de Limburgse designer bij uitstek Piet Stokmans. De Genkenaar toont hier juwelen gebaseerd op zijn bekende Stokmans blauw. Dat zijn verschillende plaatjes, porseleinplaatjes, zilverplaatjes met een gaatje erin. Maar het gaatje is zo geplaatst dat de verschillende plaatjes op elkaar waaieren. En dat is het leuke daarvan. Dat is ook een beetje de humor die erin zit. Na Milaan is deze beurs hier in Kortrijk de tweede belangrijkste van heel Europa. Ze verwachten hier 100.000 bezoekers en die kunnen nog komen tot en met zondagavond. Kansen genoeg dus voor de Limburgse ontwerpers om zich hier te tonen. Dit was Thomas van den Rijt vanuit Kortrijk voor TV Limburg.